Vriend en vijand liggen naast elkaar begraven op deze begraafplaats. Dit is begraafplaats Vredehof op Schiermonnikoog. Sinds 1917 ligt deze begraafplaats op het kleinste bewoonde waddeneiland van Nederland. Graven met mensen uit verschillende delen van de wereld. Eerst vooral drenkelingen die aanspoelden hier op het eiland en daarna ook de Eerste en de Tweede Wereldoorlog. En daar zit het hem in, die wereldoorlogen, want dat maakt deze plek heel bijzonder. Op 16 mei 1940 bezetten de Duitsers dit eiland. En net als op zo'n beetje alle plekken waar eigen mensen sneuvelden in de oorlog, begroeven ze ook hier de mensen met een militaire eer. Maar de Duitsers op dit eiland deden dat niet alleen voor hun eigen landgenoten, maar ook voor de geallieerden, zoals bijvoorbeeld Groot-Brittannië en Frankrijk. Degene die de Duitsers zover kreeg om iedereen met dezelfde eer te begraven, was Sake van der Werf. Hij was hoteleigenaar van een hotel, wat overigens nu nog steeds bestaat op het eiland. En in 1917 had hij het idee opgepikt om samen met wat mede-eilanders een eigen begraafplaats op te richten. Speciaal voor drenkelingen. Jaren later werd Schiermonnikoog heel vroeg al bezet door Duitsland. Het was namelijk onderdeel van de zogeheten Atlantic Wall, een hele belangrijke verdedigingslinie van de Duitsers. Per eilander was er minimaal 1 Duitser op dit eiland. Maar het bijzondere was dat de Duitsers zich vooral als gast gedroegen op dit eiland. Ze zaten gewoon samen met de bewoners in het café en natuurlijk ook in het hotel van Sake van der Werf waren ze welkom. Van der Werf maakte daar heel slim gebruik van overigens. De Duitsers gaven aan dat zij hun gevallen soldaten op zijn Vredehof wilden gaan begraven. Van der Werf zei, dat is goed, maar onder 1 voorwaarde. Ik wil dat alle gevallen soldaten hier met dezelfde militaire eer begraven worden. Nou, de Duitsers op het eiland gingen akkoord, dus de afspraak was heel snel gemaakt. Dus tijdens de allereerste begrafenis op deze begraafplaats in die Tweede Wereldoorlog stonden de Duitsers klaar om een Brit, de vijand dus, een heel mooi militair afscheid te geven. En zo is het dus mogelijk dat zowel vriend als vijand naast elkaar liggen op deze begraafplaats Vredehof op Schiermonnikoog. Sake van der Werf stierf zelf in 1955 en hij ligt zelf ook begraven op zijn eigen begraafplaats. Heeft hij het toch mooi voor elkaar, een bijzonder stukje Nederland. Dank aan Oostendorp Autogroep als kanaalsponsor. Check weetjedatokweer.nl voor meer informatie. Daar kun je ook lid worden, net als de mensen die nu in beeld staan hebben gedaan. Enorm bedankt daarvoor. Bedankt ook voor het kijken, want ik zie je heel graag in de volgende.